De lagere school of op blote voeten. Het is 1946 en we woonden in Tomohon, een bergdorpje op Noordse Lebes aan de voet van de Lokon. Het hele gezin had de verschillende kampen overleefd. Mijn vader kwam via Manila terug uit Japan. De oudste broer Geert kwam ongedeerd uit het jongenskamp. Moeder en mijn andere broer Jan en ik hadden in het vrouwenkamp gezeten, Ambarawa op Java. 'S Morgens vroeg liepen Jan en ik naar school, uitgezwaaid door moeder op het bordes. De weg lag iets hoger en tussen het erf en de weg groeide een dikke haag. Wanneer we zeker wisten dat moeder ons niet meer kon zien, trokken we onze kousen en schoenen uit en verstopten ze in de haag. Het was een rustige weg, geen auto's, af en toe een klein rijtuigje, getrokken door een paardje, een andong. Altijd uitzicht op de Lokon en andere vulkanen. We wilden op blote kakkies bij school aankomen, net als de Indische kinderen. Klipklap, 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 soms mogen we een eindje meerijden. Bijna thuis zochten we onze kousen en schoenen weer op. Vrolijk liepen we over het erf. Blij dat niemand ze gevonden had en gestolen had. In 1947 kwamen we met de Oranje naar Holland. Opa Verheul ontving ons hartelijk in Zeist. Hij woonde er met zijn oudste dochter Leitje, rheumatisch, aan de rand van het bos en nichtje Beb hielp met het huishouden. Toen het winter werd, mocht ik eindelijk mijn warm, gevoerde attakajasje aan, met capuchon. Weer moest ik een heel eind lopen naar school. Trots was ik dat niemand had zo'n fijne jas. Op school lachten de meisjes me uit. De knopen zaten verkeerd. Het was een jongensjas. Het volgende jaar, 1948, kochten mijn ouders een huis in de Nicolaistraat. Het was wel in de stad, met een piepklein tuintje. Maar ging je over de muur, dan kwam je op een groot speelveld met ruïnes en spannende kelders en een sloot. De Atlantic Wall met de tankgracht, water van de Haagse Beek. Ik fietste langs de puinhopen naar de school en kwam in de vierde klas. Gelukkig, de helft van de kinderen kwam ook uit Indië. Ze keken niet verbaasd wanneer je Ketimun zei of Jagong. De andere kinderen hadden hun hele leven alleen maar in Den Haag gewoond. Na veel omzwervingen woon ik nu weer in de Nicolaistraat. Heimwee heb ik gehad naar het bos, de bomen, de bloemen. Maar in Den Haag kan je ook heerlijk uitwaaien en op blote voeten lopen. Thank you.